Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Goeie, het is vreed, 29 mei. Dit is Bient Sport. Slag het sportclub Heerenveen om Vitesse in de finale van de play-offs uit te skekelen. We praten daarover mooi. Jerry Sint-Juste, oud-Heerenveen-trainer Foppe de Haan en sportjournalist / columnist Jaap Stalenburg. En boven dat vregen wij u al hoe het komt met FIFA-baas Sepp Blatter. En dat kunnen we zien via een livestream van de FIFA. Dan kunnen we zien wat er dus gebeurt in Zurich. Dit is volgens mij de zee van Colombia, die ben nou aan het stemmen. Ja, we zijn eigenlijk al de hele dag ben wij dwanden. Wordt het prins Ali bin Hussein of wordt het toch de oude krijger Sepp Blatter? Ja, ik neem aan dat je hem eigenlijk wil vakkeren, hè Jaap? Ik denk dat de maffia-hoofdman Blatter helaas voor de hele internationale voetbalwereld wordt herkozen. En dan wordt het tijd, oproep aan de KNVB, weg met alle Europese bonden uit die FIFA. Oké, dat is dus voor criminele organisatie. Prins Ali. Dus ik ben hartstikke voor Prins Ali. Hartstikke voor Prins Ali. Nou, volgens mij de KNVB ook. Rusland, dat zullen wel stemmen op Blatter natuurlijk. De KNVB zit er goed in, want ik had vanochtend hetzelfde ongeveer in een column gezet. En de eerste die het retweette, dat vond ik wel heel opmerkelijk en daar ben ik blij mee, dat was Michael van Praag zelf. Kijk eens aan. Wat doet Toevalu, weet je dat? Die ben net lid van de FIFA. Oh nee. Dus die had geen probleem. Oh, die had geen probleem. Die hoeft geen keuze te maken. Hey jongens, de play-off wedstrijd van Juste Jong. 2-2 in Vitesse. Het wie een league speel, maar als we eerlijk binnen, wie Vitesse net gewoon de betere ploeg? Ja, dat wint ze. Ja. Waar doet het uit blikken? Uit beter field speel? Hier zien wat makkelijker wie volle beter maar beter aan de bal. Hun spul is aanmerkelijk verzwargen dan het van u. En ze hebben, ik vind dat ze verrekt goed middenveld en voorhoede hebben. Dus spitsen vind ik fantastisch. Die waren trouwens al jaren op de baanlijn. Traoré. Ja, maar dat is een goeie. En hij is snel, hij is vaardig, hij is links, rechts. En het is een rare spits, want hij is links en die gaat naar de rechterkant. Dat is wel heel apart. En Prepper vind ik een van de beste middenvelders van Nederland. Nou ja. En als tennis, Joost, dan hebben we het nou heel aardig dingen. Ja. En we roepen een beetje achter de feit, nou, 3-1 achter, 2-1 achter en toch nog 2-2. Ja, laten we even beginnen bij de 1-0 achter. We kunnen gewoon Fries praten, hè, Jerry, want er komt van oorsprong uit Breesloon. Maar een gastgezin verzeld in de omkrieten van Heerenveen. Even de 0-1, want we gingen graag de Biel en te wollen, maar we hebben de jocht nog één keer net. Dan krijgt de bal gelukkig. Dan krijgt de bal onspelen van Martso vanuit de rechterkant en dan? Ja, ik kreeg hem strak ingespeeld en ik wilde hem opendraaien naar Chris eigenlijk. En toen stonden de keeper stonden drie Vitesse-spelers om me heen. En ik raakte hem niet goed en voordat ik het wist lag hij in het netje. Ja, hoe moet je daar mentaal mee omgaan? Ik bedoel, er is nog een A-junior, is nog hartstikke jong. Speelt dat al nog lang terug in de gedachten eigenlijk? Ga je de wedstrijd nog? Heel even eigenlijk. En als de bal weer afgetrapt is, moet je daar eigenlijk vanaf zijn en weer doorgaan. Ja, dat is de theorie, maar de praktijk? Praktijk is iets lastiger, ja. Maar ik vind dat ik dat wel redelijk goed heb gedaan. Ja. Die knop voor mezelf omgezet. Ja. Want op dat moment wordt er echt een bal uit het supportersvak wordt op het veld gegooid. Dat heeft toch echt zo'n Jaap? Ja, wat wel leuk is, als je in het stadion zit, dan word je meteen gek van woede. En wat is dit nou weer? Maar ik heb het thuis zitten kijken. Heerlijk, met een limoncellootje erbij. Ik vind het heerlijk. En dan zie je toch die bal en dan vraag je je af hoe dat bij die spelers overkomt. Dus heb jij het gezien? Raakte jij ook door die bal in de war? Ja, ik zag hem in mijn ooghoek, maar nee, de keeper had er een beetje last van. Die reageerde een beetje zo van half en dan zou die dat. Maar kijk, wat moet je als je scheidsrechter bent? Oh, sorry, ik begin al Nederlands praten. Ja, jou niks. Ja, we kunnen het totaal in de war met 12 van deze compaan. Ja, hij mag precies. Dan wij gewoon lekker Fries praten. Best vol. Ja, dat is waar. Maar als je zit er van de keur want die bal in het veld komt, dan gooit de volgende keer er weer in een bal in het veld. Dus je maakt dit is klaar. Weer een geldige goal. Ja, we hebben Kuipers even vregen naar Aurin. Dit zei hij. Die bal die wordt op het veld gegooid op het moment dat er een doeltrap wordt genomen. En die doeltrap wordt genomen, de bal gaat in het spel, maar die bal blijft ook op het veld liggen. En daarin neemt Vitesse gelijk die fout van Heerenveen nemen ze over. En zij scoren, maar die bal ligt niet hinderlijk in de weg voor niemand. En dat betekent dat we gewoon door kunnen spelen. Ja, wanneer maakt die kapper dat trouwens af, dat rare haren? Of die... Het is wel heel futuristisch. Dat is modern, ja, dat is modern. Okay, nee, maar van Kuipers is wel heel zeker van zijn zaak. Toch kun je, wat Joik zei, van je overvregen dat Noordveld misschien een beetje oorlaat. Ja, die waren een beetje oorlaat. Dat denk ik absoluut.
Maar ja, het weer gewoon een samenloop van een aantal fouten achter elkaar. Jerry die neemt keurig de schuld op hem. Maar ik vond dat het eigenlijk al begon met Noordveld. Die speelt een waardeloze bal op Marzo. Die speelt dan op Jerry. Maar die jongen mee in plaats van het team er dan uit worden, bij wijze van spreken, dan kan je het organiseren. Maar het weer gewoon een opstapeling van fouten. Nou ja, nee, dan gaat het zo. Ja, waar wie voor jou nou aan de kant van Sportclub Heerenveen de meest opvallende speler? Ja. Dat zijn de momenten, zoals ik vond het Oet een fantastische goal maken. Maar die week al heel goed betrokken bij de eerste goal. En ik vond het slag weer de eerste helft formidabel spelen. En Jerry had hoe de hele wedstrijd, behalve dat hij een foutje, amper een fout maken. En die moest een van de beste spitsen van Nederland. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Want kijk, in de krant vanochtend ook, dan wordt zijn naam genoemd in relatie tot die fouten die fouten aanhalingstekens gemaakt hebben. Maar ik lees niet meer dat hij echt een van de beste spelers was gisteren. Maar hoe ben je de wedstrijd ingegaan? Wat voor opdracht heeft hij gekregen om toch een van de beste spitsen van de Nederlandse Eredivisie, Bertrand Traoré, om die steeds maar het voortbeuren onmogelijk te maken? Ja, ik kreeg mee dat hij gewoon heel technisch en bewegelijk is. En samen met Joost moest ik dat gewoon bespelen. Als hij in de bal ging, goed contact hebben met elkaar en zorgen dat je het zo goed mogelijk probeert op te lossen. Ja, is Traoré de beste speler, de beste chinstander die er ooit gewonnen heeft? Ja, tot nu toe wel, ja. Ja, en ik moet eerlijk zeggen, de Foppe zei het net terecht. Je speelde hem leuk uit de wedstrijd, hoor. Ja, dat is mooi wat er goed doet, vind ik, is dat als je nou Joost had en je had Kenny Octiba, die doet ik wel heel aardig. Maar Jerry had het vermogen om trot te dekken in het middenveld in. Ja. Dus hij begint te zwerven en dan komt er. En de ganger dus mij en dan pakt een bal ik naar jou en Joost kroept er een beetje achter. En in het verleden, of toen Jerry nog net maar die stond ze met z'n tweeën op een rijtje. Ja. En als die spits dan iets inzakkert, komt er altijd vrij. Ja. Nou, en dat gebeurt nog volle minder, omdat de druk krijgt op het moment dat hij de bal inspelen krijgt. Dus dan komt de druk van die verdediger en dat is lastig. Dus dan beginnen ze te kaatsen, de dierdruk en kaatsen wegbewegen. Nou, dan is hij snel genoeg om bij te houden. Ja, complimenten dus voor Jerry, dat is altijd mooi om te meer aan toe. Ja, tuurlijk. En dan eventjes oer Oet. Laten we even sharen wat Oet zelf zei over zijn doelpunt. Goeie bal van Joey, ik neem hem 1 keer mee, loop alleen op de keeper en stift hem in de lange hoek. Je laat ze langzamerhand steeds vaker zien hoe technisch je bent, hè? Met zo'n mooi buitenkant links stiftje. Ja, ik denk dat ik technisch niet de slechtste ben, dus gaat wel goed. En ja, als je dan die kans hebt, dan moet je hem scoren. Ja, Oet hield het beslissender eigenlijk. Hè? Ik in de Kuip al met 2 keer trefzeker. Ja. Toch weer Oet. En dat wil jou eigenlijk ook een beetje aan het begin van dit seizoen misschien een beetje jouw twijfels zien, Oet. Ja, maar Oet die kwam van Heracles en die wint blij dat ze hem kwijt waren. Ja, hij wil je netjes komen. Die kon hem van jou uit aan en dat doen ze net. Nou, dat zei eigenlijk op dat moment al genoeg. Ja. En de Kamer, en hij had de knop echt omzet. Ja. Hij is vol begon te werken en volgens mij is dat de basis van alles. Als je net werkt, dan kan je wel op je talent woekeren, maar je komt altijd te kwart. En hij is begonnen te investeren in hemzelf en dus, zoals hij zei, is zijn talent tot bloei kwam. Ja. Ja, ja. Maar is hij daar al een volgende stap? Want Hoffenheim is dan een zeer geïnteresseerde club. Ik denk zeker. Maar echt de top 8 dus van de Bundesliga? Ja, kijk of hij slaagt daar, dat is als punt 2. Je ziet hoe moeilijk Bas Dost het in eerste instantie ook bij Wolfsburg had. Maar goed, hij komt uit Duitsland, hij heeft die mentaliteit ook. En Hoffenheim is een ploeg, die zijn ambitieus, maar er staat geen gekke druk op. Hij kan zich daar denk ik wel. Het is wel een ploeg die zich kan ontwikkelen. En los daarvan, of het een Hoffenheim is of dat het een andere club in Duitsland zou zijn. Hij is toe aan de volgende stap. Dat zie je. Oké. Okay. Dus de eindstof van de eerste play-off. Hoe is het nou naar de tweede wedstrijd? Nog volop mogelijkheden? Absoluut. We hebben zeker kansen om daar te winnen en door te gaan in de play-offs. Ja. Oké. Volgens mij is het een beetje de gedachte die het oerheerst binnen de selectie. Laten we even zien naar een paar reacties. We zijn niet kansloos. 1-2, dan wordt het al heel anders. Maar 2-2, ja, je hoeft maar een goal te maken en 0 tegen te krijgen en dan ben je klaar. Er had inderdaad meer in gezeten. Maar goed, soms moet je als mensen ook tevreden zijn. Ja. En 2-2 is een uitstekende uitgangspositie. We hebben de eerste wedstrijd in Vitesse hebben we 1-1 gespeeld. Dit is deze keer niet genoeg. Dus we moeten goed verdedigend staan en dan kan alles. We moeten scoren daar en... Ja, daar zijn we toe in staat en daar hebben we ook alle vertrouwen in. Ik in ieder geval wel. Maar wij hebben natuurlijk wel jongens die voorin een goal kunnen maken. Dat hebben we in de Kuip bewezen, 2 maal. Dat hebben we vandaag weer bewezen. Nou, we moeten gewoon zorgen dat we het goed voor elkaar hebben. We zijn niet kansloos en we gaan onze huid duur verkopen, zeggen ze dan. Hè?
Ja, IJs is elke keer heel maar het is wel heel positief. cruciaal wat hij zegt, wat die jongens zeggen, dat laatst. Kijk, dat zag je ook tegen Feyenoord, laten we heel eerlijk zijn. Dat was niet een al te beste wedstrijd. Maar dan zie je toch dat, Foppe die kan dat misschien technisch beter duiden nog. Je ziet dat Heerenveen in alle situaties in de wedstrijd kansen krijgt. En als je dan Oet hebt, de snelheid van slagveer. Want er komen altijd situaties. Het klinkt heel gek, ik kan het nu hardop zeggen, er waren getuigen bij. Ik heb geen moment getwijfeld bij die wedstrijd in Rotterdam dat Heerenveen door zou gaan. Je weet dat die kansen vallen en je weet dat Oet dan een sluipmoordenaar is. Maar Vitesse is wel weer even wat beter als Feyenoord. Nee, maar het spelletje blijft hetzelfde. Vitesse zal toch druk gaan zetten en dan komt de ruimte voor Heerenveen. Maar 2-2, ik bedoel, als je puur zocht naar Europa, een Europese uitslag, is 2-2 thuis net een hele gunstige uitslag. Ja, maar het is geen Europa. Nee, het is Nederland, maar het principe komt op hetzelfde. Onderdeel van Europa. Nee, maar 2-2 is dan toch... 2-2 is net... Maar goed, het is heel... Maar 0 en een goalmatje. Nou ja, dat is de opdracht. Ja, maar Foppe, ben je niet met me eens dat Heerenveen... Maar ze krijgen wel kansen. Daar ben ik het wel mee eens. Want Ja. daar is inderdaad Oet. En daar is de Slavia met zijn opportunisme. Dat is Juist. goed. En Larsen had me goed beloofd dat een goalmatje zou. Nou, dus de half mooi. Dat horen we mooi. Foppe en Larsel wil natuurlijk even wat laten zien met PSV op de tribune. Dus, Ongetwijfeld, ja, want hij zit vanzelfs in de belangstelling van de ploeg uit Eindhoven. Jerry, het liep het eigenlijk, dat is toch vrij makkelijk, want hij heeft een debuut maken in de wedstrijd in Vitesse, de competitiewedstrijd. Ja. Maar dat liep het, die is hij vrij makkelijk ompassen. Het gaat hij vrij makkelijk oor, zo liep het. Maar is dat echt zo? Ik train al een tijdje mee natuurlijk, dus aan het niveau moet je op een gegeven moment wel beginnen te wennen. De trainer heeft ook tegen mij gezegd dat ik er klaar voor moet zijn als ik de kans krijg en als ik begin in de basis. Maar waar moet je dan het meest om wennen in het begin? Ja, het gaat veel sneller en fysiek moet je een hele stap maken vanuit de A1 naar het eerste. Er zijn natuurlijk grote volwassen kerels waar je tegen moet spelen. Straks daarvan in het begin? Nee, omdat ik ook al... ik train tegen die jongens, ik train tegen Oet bijvoorbeeld. Maar dan met voetballertje in Kassim, ik bedoel, die had een imposante borstkassees. Ook ja. Maar volgens mij heeft hij ook niet heel veel gecreëerd in die 2 wedstrijden. Nee, dat is het leuke van hem. Hij is natuurlijk, als je hem zo ziet, ik heb hem net zien lopen buiten de studio. Nou ja, het is 1,65 meter. Nee, toch? Nee, ik maak een geintje. Maar als hij tegen die grote jongens staat, ja, dan is dat in eerste instantie lijkt dat heel vreemd. Maar hij heeft iets in zijn spel dat hij daar toch grip op heeft op die grote spelers. Ik vind dat heel knap. Ja, ik denk dat het een van de grootste verdedigingstalenten in Nederland. Hè? Dat vind ik ook. Daar ben ik het helemaal mee eens. Toen ik weer rondkwam van Afrika, toen kwam ik een keer de Sjen. Toen werd volgens mij de kampstuur B. En dan kwam ik ja, de zeker nee. En toen zei ik Sjen, volk om je heen, dat Sjen dus jorentrainers. Dat is de beste verdediger die ik in Tiedens jongen heb. Ja. Dat ontkennen ze al jaar, maar ik ga gelijk gewoon. Nee, en dat hij had een aantal voorwaarden die fantastisch zijn. Hij kan heel goed draaien hoe de linker en hoe de rechter, hoe de rechterkant. Dat ken het volle. Iedereen had een kant waar er heel slecht door draait. Maar van een verdediger is dat al fantastisch. Ja. Hij kan links en rechts. Hij is zeer explosief. Hij kan springen. En hij had ik nog een hele grote vaardigheid. Nou, plus dat het programma wat we doen, maar weet hoe zit het denk ik. Bij de A-junioren en de B-junioren dat jouw zoveel voorwaarden om het sneller te helpen dan als je normale programma wat wel in die door. Dus de kans dat ze steen blijven, zeg ik maar zeggen, is redelijk groot. Ja, ik zei het al, hij heeft een debuut maken in Vitesse. Even genieten. Ja. I feel like Superman, they gon' remember me. I think I know I can. Who says it's hard to reach? Who's gonna stop me on the road to success? I don't know. Ja, een prachtig debuut van zelfs. Winnen met Fjouwerien. Is dat moment goed voor de geest, Helje? Ja, tuurlijk. Ja, wie is het echt extra gespannen? Heerlijk. Ja, wel gespannen, maar ook iets in me van ik moet genieten. En al die tijd doe je daarvoor eigenlijk om daadwerkelijk in het stadion te spelen. Ja, want je bent natuurlijk geboren in Grijns, wel opgegroeid in Friesland. Maar dan zit eigenlijk daar al heel lang bij de jeugdopleiding van Sportclub Klopt, sinds Heerenveen. de F'jes zit ik al bij Heerenveen, ja.
En dan train je dus op Quattrowoord en altijd op de achtergrond naar Jos het stadion. En dat is dan uiteindelijk het grote doel. En de trainers altijd, van daar wil je uiteindelijk naartoe. Dat zeggen de trainers altijd. Ja, tuurlijk. Daar doe je het voor. Ja, want Jo heeft ook nog wel speciaal de talentenbegeleiding die in. Ja, de grote talenten zit Jerry ook bij. Ja, PR van die heren. Ja. En toch, want je zei niet correct van, het is echt een van de grootste talenten. En dat wielst jou net echt, je hebt een beetje een hekel aan het hypen van spelers, toch? Trainers hebben er een beetje benauwd voor. Normaal, ik hoor het nu voor het eerst, toch? Ja. Dus ik ga redelijk vaak met hem aan tafel zitten en zeggen, hey Jerry, wat markeer er nou, jongen? Dan schreeuw maar op een papiertje, dat en dat en dat. En wij gaan maar werken, daar en daar. Oké, nou ja. Dus hij had wel een aardig beeld van hemzelf. Dat is goed. En hij had een plan van wat maakt dan waan om daar te komen. Nou ja, en dat had er helder voor regen. Dus dat helpt je om geweldig. Ik had een keer minder keer om gemotiveerd te blijven. Want dat is uiteindelijk het allerbelangrijkste. Elke keer werd gewoon het hartstikke goede van. Ja, maar daar is de concurrentiestrijd eigenlijk woon van Kenneth Otigba. Hè? Ja, ik denk dat ze nou snel tegen maar Otigba in de centrum zit, vanwege de blessure van Joost van Aken. Maar hoe is dat dan? Ik bedoel, Kenneth Otigba, imposante kerel, hè? Ik bedoel, je er haast bang van worden. Hoe is het onderling dan op de training? Kun je hem gewoon daar goed mee omgaan? Jawel. Ik vind dat we respect voor elkaar hebben. En Kenny ook wel, ja. Ja, want ook is meer de opbouwer, hè? Kenny is meer de bal afpakken en dan inleveren je bij jongens die het wel goed voetballen kennen, om het maar een beetje onoorbiedig te zeggen. Is het trouwens logisch dat Lodewegers kiest voor Sint-Juste en net voor een breker als Otigba? Ik denk dat bij Heerenveen... Ja, ik vind het een lastig verhaal. Ik vind het heel moeilijk te vergelijken ook. Het hangt ook een beetje af van tegen wie je speelt. Maar ik moet zeggen dat sinds hij speelt er wel meer bewegelijkheid in die defensie zit. Dat het allemaal wat minder statisch is. Ja, een hele dat het daardoor, wat Foppe net ook zei, opbouwend een stuk verzorgder eruit ziet. Want ik moet zeggen dat als ik dit seizoen een aantal wedstrijden heb gezien, vond ik het bij Heerenveen... vond ik het achterin vaak billig knijpen, hoor. Zeker als er druk gespeeld werd. En hij is zo'n verdediger, dat heb je. En dan kun je een heel lang tactisch moeilijke verhaal overhouden. Als hij naar een tegenstander gaat, dan heb je het idee van hij pakt hem. Ja, dat is een gevoelsding. Dat heb je met sommige verdedigers. Ja. Hij is zo'n type verdediger. Ik ben groot fan. Ja, nou nog één wedstrijd en dan zit het seizoen er echt op. En van die wedstrijd doggen wij zelfs op de radio wijdwijdig verslag. Vitesse in Spotcup Jereveen. De beslissing, waar gaat er tak op seizoen Europa in? Van fjouwer uur hoorde collega Roelof de Vries en ik jou op de hichte van alles wat er bad in het Gelderdoom. En ook de reacties van alle haardrolspelers binnen te jaren bij u op de radio. Daarna werd tijd voor de quiz. In 1990 promoveerde Sportclub Jereveen voor de allereerste keer naar de Eredivisie. Maar wie doet de trainer? Is het A. Frits Korbach? Is het B. Foppe de Haan? Of is het C. Henk van Brussel? Mail je antwoord, vaarwaasje naar pient@omroepfriesland.nl en win! Ja, en win de originele keeperswanten van Christopher Noordveld, inclusief handtekening. En de winnaar van Vlienwieken die zit nou onder in beeld. Dat is Matti Oergema van Hantemhuizen. En zij wint een originele wedstrijdbal van Sportclub Jereveen. Jongens, we zullen het over het FIFA-congres. Want van de morgen startte dat grote congres in Zurich. Het boen al wat rumoerig. Eerst was Sepp Blatter onder Brutsen. Toch demonstrerende Palestijnen. Van de middag is de sale nog ontrommeld vanwege een bommelding. Wat net een bommelding wie, maar een dreigement. Zullen we eerst even Sjen in Zurich, jongens. Want bis al haast clear mijn stemmen. Even Sjen, dit is IJsland, begreep ik. The next one for booth 1 is Republic of Ireland. Republic of Ireland, booth 1. Ireland, ja. Indonesia, dat mij nog wel booth 2. Indonesia. Het gaat dus tussen Sepp Blatter en de Jordaanse prins Ali bin Al-Hussein. Al-Hussein wordt ook stiepen terug het KNVB en de UEFA. Maar wat weten we eigenlijk van die prins Ali? Nou, prins Ali heeft een legendarische vader, King Hussein, koning Hussein. Belangrijke man in het Midden-Oosten geweest. Een buitengewoon fatsoenlijke leider. Die gezorgd heeft voor veel stabiliteit, met name in het toch vrij hectische gebied tussen Israël, Irak, Syrië. En dat is heel belangrijk, een hele goede relatie met het Nederlands Koninklijk Huis. Koningin Beatrix en koning Hussein waren echt hele goede vrienden. Deze prins Ali is heel goed bevriend en dat is een beetje onderbelicht gebleven met onze koning Willem.
Die zijn ook samen, ze gaan op jacht geweest. Die lopen dezelfde feestjes af. Het is een doorredelijk fatsoenlijke man. Het is een diplomaat. Het is iemand die anders dan Blatter gewend is. Eigenlijk vooral regeert door veel bilateraal, 1-op-1 met mensen te spreken. Zoeken naar compromissen. En is een man die gek genoeg ook het vertrouwen in de westerse wereld heeft. En dat is niet onbelangrijk. Het is een beetje circus Blatter. Hè? En waar zullen het winnen? Wat denk je jou? Blatter. Blatter wint? Ja, absoluut. Ja, ik denk het absoluut, ja. Ja? Ja. Eensgezindheid? Nou, mijn zorg zit veel meer zo langzamerhand in de gevolgen van het geheel. Kijk, dat Blatter wint is duidelijk. Want Blatter is de afgelopen 2 jaar met spiegeltjes en kraaltjes de hele wereld over geweest. Dus van Burundi tot de Maagdeneilanden. Die zijn allemaal dik in het geld gezet door meneer Blatter. Want het punt is dat in de voetballerij een belangrijk voetballand als Duitsland net zoveel stemrecht heeft als pakweg de Maagdeneilanden of Barbados. Zo krom zit het in elkaar. Maar Satouk is Blatter natuurlijk, want dat heeft hij natuurlijk bewust dienen. Nee, maar dat heeft hij heel bewust. De macht van het getal. Nee, maar goed, dat heeft hij ook slim gespeeld. Maar de zorg zit nu een beetje in de gevolgen. Kijk, Blatter heeft vrienden gemaakt in landen, laten we zeggen, die ten aanzien van mensenrechten, ethiek, ook sportethiek, gokken, noem maar op, hele andere normen en waarden hebben dan wij in de westerse wereld. De Kazachstans, de Azerbeidzjaans, de Dubai's van deze wereld. Dat zijn zijn vrienden. Kijk, ik hoor nu allerlei berichten over sponsoren van de FIFA die zich terugtrekken. Nou, daar liggen ze niet wakker van. Want op het moment dat Coca-Cola vertrekt, komt Qatar Airways. En Gazprom, Rusland, Poetin is de grootste fan van Blatter. Met sommige vrienden heb je geen vijanden meer nodig. Die zal met Gazprom ook zijn bijdrage gaan verhogen. Dus zo langzamerhand is FIFA op weg om een hele dubieuze organisatie te worden. Zullen we even naar Blatter, want oude Waasje binnen de size van de FIFA oppakt, toch de FBI, ook in gearworking met de Zwitserse autoriteiten. Even naar de reactie juster al van Sepp Blatter. Many people hold me ultimately responsible for the actions and reputation of the global football community, whether it's a decision for the hosting of a World Cup or a corruption scandal. We, or I, cannot monitor everyone all of the time. Ja, hij kent toch net elke in de gaten horen. Je vicevoorzitter ja. En je belangrijkste bestuursleden. Het was net op Radio 1 een uitstekende vraag van een verslaggever in Nieuwspoort, die aan premier Rutte de vraag stelde. Ging over Blatter. De vraag stelde van: beste meneer Rutte, stel voor dat er 7 van uw ministers worden opgepakt, waaronder uw vicepremier, op verdenking van corruptie, fraude, noem maar op. Bent u dan een geloofwaardig minister-president? Toen zei Rutte, dan was ik opgestapt. Ik denk dat dat de essentie is. Je kunt niet zeggen van, ik heb het niet geweten. Bovendien, om Blatter heen hangen ook zoveel geruchten. WK Qatar, waar van alles fout gegaan is. De toewijzing aan Rusland. Het feit alleen al dat Poetin de eerste is die het voor je opneemt, zegt ook iets. Ja, toch zei je ook van, hij zal echt deze stwarm wel weer Libië. Het is echt een overlever, sinds maar Sepp Blatter. Ja. En een boef. Engeland die overwaagt nou een boycott van het WK in Rusland 2018. Maar alleen nog had er dus 20 oorlanden ook nog maar van zullen. Als Blatter weer kiezen wordt. Van Praag zei Jude dat hij net uitstuurt dat de UEFA uit de FIFA stappen zal. Dat bin nog al wat dingen. Ja. Nou ja, als je het accepteren, dan ga je trots uit geert. Als je het net accepteren, mag je dus wat doen. En hij is dus blijkbaar net verstaan, net van plan om de handschoen te gooien, hè? De wand te gooien. Nee. En dus moet je dan dingen doen. Hè? Nou, en dingen doen, je moet ze pakken. Nou, en ik heb al iets gelezen van een EK plus Brazilië plus die, dat je een soort mini-WK speelt. Nou ja, dat betekent maar wat. Maar als het staat er ook hier, dan gaat het absoluut naar de barabisjes. Ja. Nou, we hebben één geluk. Ik heb nog één hoop. En dat is dat het onderzoek nu in Amerika wordt gedaan. Daar zit een vrouwelijke minister van Justitie op, die het onderzoek in New York al naar de FIFA gedaan heeft, corruptie. Die de hele beerput inmiddels kent. Die tot aan het Witte Huis, dat Obama toe opdracht heeft om alle registers open te trekken. Nou, en dan gaat er wat los. Die hebben ook Lance Armstrong ontmaskerd met zijn dopingschandaal die 10 jaar ontkende. Die hebben de hele internationale atletiek-top hebben ze op dopinggebruik kunnen betrappen. Ze hebben alle fraudes in de sport blootgelegd. Dus waar weet je dit helemaal dit wat er nu gebeurt is zwaar geschud. Ik sluit niet eens uit dat op korte termijn de Amerikanen ook opdracht geven om de kleine Sepp te arresteren. Ja, want Jerry, volg jij dit al jaar? Volgens dit al jaar? Of is er iets van, jongens, voetbal is mijn business en dit is al jaar, maar bureaucratie, hier bemoei ik me eigenlijk net mooi. Eigenlijk wel. Ik volg het wel een klein beetje, maar ik hou me bezig met het voetbal. En of het nou de Jordaanse prins is of toch weer Sepp Blatter?
Nou, ik denk dat dat wel iets is, want die corruptie, dat is schandalig, dat hoort natuurlijk niet. Dus, nee, maar voor deze is eigenlijk maar één ding wat echt belangrijk is en dat is het takken snijden. Dat is het voetballen en dat toch? is zondag. Ik ga hier andere dingen aan. Hij doet dus alle mogelijke moeite op stemmen te vergaren. Als we nou de WK is nu 24 en het wilde hij 36 of zo. Ja, dat is wel, waarom denk je dat hij dat doet? Ja, dat om landen te paaien. Ja, precies. Nou, en je hebt gewoon een toernooi te hebben, vind ik, van met 16 landen. Dan komt er een competitie en een competitie door het eindeloos. Iedereen had er les van en er is maar één die ervan profiteert. En dat is altijd weer de FIFA en de heer Blatter. Jongens, we praten AC4. Het zit er alweer op. Ons A4, Bein Sport op televisie, op internet. Jo, weet je dat? Geven we nog even wat langer terug. Zocht ervoor op omroepfriesland.nl/Bient. Manje, dan is Bient er weer. Mij onder oren Peter den Austen, Benning Ljouwert, Mathieu Burgermaster van Greens. Vandaag nog een hele gezellige jong. Dag. Maintenant, nous avons aujourd'hui une réunion des membres de l'UEFA, des 54 associations de l'UEFA, une réunion pour préparer avec le secrétaire général l'ordre du jour du congrès, du 65e congrès de la FIFA. Donc nous avons parlé avec les associations nationales, nous avons évoqué les points. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.